allemaal, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Het is vandaag zondag en zoals in de video die van, tenminste gisteren, want deze komt maandag online, in ieder geval de video die zondag online gekomen is, waren de eerste eitjes aangepikt en vandaag zijn ze natuurlijk uit. Dus die gaan we straks even bekijken. Ik zal eerst het hok even schoonmaken en dan gaan we een rondje bij de duiven doen. Nou, we hebben het hok weer schoon. Dan gaan we nou bij de eerste jonkjes kijken. En daar liggen ze. Met deze duivin. De dochter van deze. En deze. Die heeft gisteren ook weer haar eerste ei gelegd. Dus dat is mooi. Het volgende koppel waar de eieren uitkomen, dat is bij deze. Zoals je kan zien. Even kijken. Je kunt wel zien dat die is aangepikt. En dat geldt voor de anderen natuurlijk ook. Kun je wel een beetje zien. Bij deze zijn de eitjes ook aangepikt, dus die zullen ook morgen uit zijn. Bij dat koppel ligt natuurlijk de eieren van deze, aangezien die de eieren onbevrucht hadden. Ik denk dat daarna deze aan de beurt zijn, of die, misschien allebei tegelijk. En dit koppel is natuurlijk de laatste. Maar in ieder geval eind aankomende week, zeg maar, dan hebben we alles op eieren. En de, of op eieren op jongen bedoel ik. En dan waarschijnlijk vrijdag, zaterdag zullen we deze al kunnen ringen. Een beetje, ja, dag 6, 7 zo'n beetje. Ze groeien natuurlijk heel snel, die jonkies. En als ik naar deze twee jonkies kijk, dan zie ik eentje met wat meer wit in de snavel. Dus het kan zijn dat er een bont ertussen zit. Want de vader van die dervin is natuurlijk die bonte doffer. En als je bij haar naar het oog kijkt, dan zie je wel een beetje dat ze, ja, bont in zich heeft. Dus de kans dat er een bont uit zou kunnen komen, is dan natuurlijk wel wat groter. De eieren van deze zullen, ik dacht, rond de 15 of 16 februari uitkomen. Ze zal morgen het tweede ei leggen. En dat is 30 januari. Dus ja, de delfin is nou het jonkie aan het voeren. Ze krijgen de eerste paar dagen kropmelk, wat zowel de doffer als de delfin aanmaakt. Het is natuurlijk mooi om te zien hoe ze zo'n klein ding voert. Heel zorgvuldig. De volgende. Natuurlijk mooi om te zien. Heel teder. Dus ja, laten we hopen op een paar kampioentjes erbij natuurlijk. We gaan het meemaken aankomend seizoen. Nog een keer. Nou, we zullen de duiven even voeren en dan is de dag ook weer gauw klaar natuurlijk. Ik denk dat we ze vandaag ook nog even een beetje eivoer geven, of anders morgen, hebben we natuurlijk gisteren ook gedaan. Dus ik denk dat het vandaag alleen ja, toch voeren wordt. Dus dat gaan we nou weer doen. Nou, we hebben alle duiven gevoerd. Dan gaan we het water nog even doen. En dan is het weer klaar voor vandaag. Mooi om te zien dat de eerste jonkjes geboren zijn. En dat de moeders ook voert. Ik heb een mooi gezicht.
ik nou even doen. Dan is het weer klaar. Nou, we hebben het water gedaan, duiven gevoerd. Dus we zijn klaar voor vandaag. Het water is natuurlijk nog steeds dagelijks 3 in 1, dat zal ook niet veranderen. Dus, vond je nou een leuke video? Doe een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal, dat kan je hier beneden doen. Dan zie ik je bij de volgende video. Doei!